voor een ondernemer is het belangrijk om te bepalen wat je marketingmix is. Vroeger had je 4 P's. Dat was prijs, product, plaats en promotie. En er is een 5e bijgekomen, dat is personeel. En personeel is uiteindelijk wel de belangrijkste geworden voor een organisatie, voor een onderneming. Via payrolling is dat in elk geval goed verzorgd, omdat het dan gedaan wordt door ervaren mensen en die zorgen er gewoon voor dat alles goed geregeld is. Natuurlijk kan een medewerker ziek worden. Dan moet je als ondernemer wel het salaris doorbetalen en dan moet je als ondernemer ook zorgen dat hij de juiste begeleiding krijgt. Dus dat betekent dat je een arbodienst moet inschakelen. Dat betekent een verzekering moet hebben voor de ziekteverzuim. Dat soort zaken geef je allemaal uit handen wanneer je kiest voor payroll. Wij gaan voor een duurzame relatie met onze klant. Daarmee willen wij de klant bedienen en ervoor zorgen dat het juiste personeel op de juiste plek terechtkomt. We willen daarin zorgen dat kandidaten en opdrachtgevers aan elkaar kunnen proeven, een tijd kunnen samenwerken. Nou, dan hanteren wij detachering, naast dat wij ook werving en selectie doen. Maar met die detachering maken wij gebruik van payroll professionals voor verloning, voor advies op het gebied van arbeidsrecht en contracten. En daar zit toch heel veel kansen en heel veel mogelijkheden, waardoor de ondernemer zich kan richten op dat waar hij goed in is. En dat is weer ondernemen.